ik merk onze aandacht is voor een conflict dat misschien een paar jaar duurt. Ja, dan zijn we heel erg gespitst op hoe gaat dat dan? En ik denk dat de Russen dat heel goed hebben begrepen. Wij vervelen ons vrij snel als het om nieuws gaat. En na een paar jaar denken we, oké, nou is het genoeg geweest. Ik hoef Syrië niet meer in het nieuws te volgen. Reageer daar eens op, Laurens Dassen. Geldt dit automatisme misschien ook voor jou? Dat aandacht verflauwt? Nou, de hartverscheurende beelden van deze week vanuit Turkije, vanuit Syrië. Ik denk dat iedereen in Nederland daar enorm door geraakt is. Dat we ook heel veel mensen kennen die er direct dan wel indirect door geraakt zijn. Doordat ze familie daar hebben, vrienden daar hebben. En ik denk zeker, het voelt heel onrechtvaardig dat de hulp in Syrië veel langzamer op gang komt. Ik denk dat het terecht is. De complexiteit van het land is echt enorm. De sancties op Assad, die spelen natuurlijk een belangrijke rol, waar ook veel discussie nu over is. Van moeten ze verlicht worden, ja of nee? Zo ja, op welke manier kan dat dan het beste? Om te zorgen dat het in ieder geval gericht is, dat daar waar de hulp nodig is, dat die ook gegeven kan worden. Geef daar eens antwoord op. Sancties verlichten, ja of nee? Nou, niet zomaar alle sancties. En als je dat zou doen, dan voor een kleine, korte periode waarin het nu direct nodig is. En we hadden het er even kort voor de uitzending al over. Dan is het ook heel goed zoeken van welke sancties moet je dan verlichten. Maar humanitaire noodhulp, tuurlijk, valt toch altijd buiten sancties? Maar dat moet altijd. En we lazen vandaag ook dat de VN dat die hulp gelukkig gaat leveren. En Nederland heeft 10 miljoen overgemaakt. Daar zou veel meer moeten zijn. Maar we moeten ook in ogenschouw daarbij rekenen. We hadden het erover van dat je bijvoorbeeld financiële transacties van persoon naar persoon toelaat. Dus dat mensen hier ook direct die mensen kunnen helpen. Want dat daar alles wat leidt tot extra hulp, moet in mijn optiek op dit moment gedaan worden. Dit is een gigantische ramp. Ja, dan moet je tot hoever moeten wij dan gaan, zeg maar? Want je zegt 10 miljoen is dus te weinig. Wat is in jouw ogen een beter bedrag? Ja, ik vind dat heel moeilijk om te zeggen, om daar nu bedragen op te gaan plakken. Maar 10 miljoen is dus te weinig. Nou, het voelt voor mij weinig. Als ik kijk van wat de beelden zijn, als we het aantal slachtoffers, wat daar op dit moment gevallen is, hele steden die weggevaagd zijn. Ja, dan voelt voor mij 10 miljoen heel weinig. En ik ben ook blij dat Giro 555 dus geopend is. Daar zal en hopelijk dat bedrag wordt verdubbeld door het kabinet. Nou ja, absoluut. En, maar dat gebeurt van Giro 555, ja. Ja. En ik hoop ook dat veel mensen in Nederland, maar ook in andere landen, zorgen dat er flink gedoneerd wordt komende week. Want het zal de hele week zal dit in de media zijn. Veel bekende Nederlanders zullen weer helpen met bellen, noem maar op. Om te zorgen dat dat een succes wordt. Ja, dit is zo'n gigantische ramp waarvan we de omvang eigenlijk nog helemaal niet helder hebben. Ja, dan moet daar wel meer steun voor komen. Ja, wat Turkije betreft denk ik dat we niet genoeg hebben aan miljoenen. Turkije heeft echt miljarden nodig. Hetzelfde voor Syrië. Ja, daarom zou het IMF of de Wereldbank wat dan ook echt grootschalig moeten ingrijpen. Ja. Want steden moeten opnieuw van de grond komen. Kijk, als je weet, vandaag heeft de VN bekendgemaakt dat de laatste tellingen in Syrië uitwijzen dat 5,3 miljoen mensen dakloos zijn geworden. Ja. 10 miljoen is een prachtig bedrag. Al zoveel mensen dakloos. Precies. Ja. Ik heb deze week bij Opeen gezegd wat minister Schijnmacher aan middelen heeft vrijgemaakt. 10 miljoen is heel veel geld dat Nederlanders hebben opgebracht. Maar ik wil niet cynisch zijn. Deze twee landen hebben miljarden nodig. Ja. En je kan deze rekening niet neerleggen bij de Nederlandse belastingbetaler. Laat mij die rekening maar betalen. Laat Erdal als hij wil die rekening betalen. Ik wil mijn familie heel graag helpen. Hoe is het met maar ik word nu